Hallo jongens, welkom bij een nieuwe video, stream, weet ik veel. Welkom jongens, welkom. Ik heb Joet, ik heb iets leuks mee te delen jongens. Ik heb iets heel leuks te mededelen, ik heb wat leuks. Ik ben Joet slagen voor mijn examens jongens. Dus nou, voor mijn examens, voor mijn opleiding. Dus ik ga naar het HBO. Dus dat is heel chill. Maar we komen hier voor de Roblox stream. Hallo Sweet Chicken, how you doing? Gefeliciteerd, dankjewel. Maar wij gaan weer gezellig Robloxen. En voor de meesten die mooi willen doen. Dus als je mooi willen doen, er zit een linkje in de chat. Dat is mijn profiel. Dat hoeft net vreun met mij te wezen. Dat hoeft net. Als ik in een speeltje ben, kies mij joinen. Hoe makkelijk is dat? Ik ben die David. Ken je me nog? Ik ken heel veel Davids. Maar jongens, wij gaan naar het eerste speeltje van de joen. Het eerste speeltje. En dat speeltje is Magic Show Story. Magic Show Story. Ik heb dit speeltje nog nooit spelen. Als je maar mij maar wil het doen, klik op dat linkje in de chat. En dan kies maar mij dan. Dan kies ik gezellig maar mij dan. Jongens. Als de game het wil doen. Hallo game. Ja! Sure jongens. Jongens. Wij gaan gezellig dit spelen. En ik wacht gezellig op Jim. Hallo Flip. Welkom. Voor de meesten die gezellig maar met mij willen maken. Geen horror. Het is geen horror. Het is geen horror. Het is een story game. Het is geen horror. Hey Liam. Waarom? Liam. Waarom? Liam, waarom? Liam, Oh nee. Yes, Flip. Dankjewel voor de follow. Voor de meesten die mij willen doen.
Het linkje zit in de chat. En hoe is mij, kist mij joinen. Flippen zou wel lekker, Flip. Wow, het is zo scary. Het is net scary. Wij gaan wachten. Wij gaan hier wachten. Dus als je mooi wil het dan, doe je hem gezellig met mij mooi. Hoe is dat? Liam die doet gezellig mooi, maar als je rare holle. Ik weet net wat dit is, Liam. Maar, maar Roblox doet het niet. Oh, nee. Als je gezellig, Liam, was dat met mij mooi wel? Spring 2 keer als met mij was mooi wel, Liam. Spring 2 keer. Spring 2 keer. Yes! Woe! Oké, dan geven we eens gezellig, maar Liam is die rare Minecraft holle. Geef wij die kant op. Komst? Mattes, we gaan hierin. We gaan hierin. Go. Go, Liam. Go, Liam. Liam, go. Yes. Woe. En dan gaan we beginnen. Ik kom eraan. Oh, ik ben nog niet speeltje. Ik ben nog niet speeltje. Loading. Hij is aan het laden. Hij is aan het laden. Trouwens, ik ben de ene guy die alleen tegen dat monster vecht in de horror game. Oh. Eng. Dit is heel eng. Hij is aan het laden. Oh, nee. Vrijdag de 13e. Oh nee. En nou? Mag ik ergens zitten? Ik ga hier zitten. Zo is dit de place? Ik heb geen idee. Ik heb geen eng hoofd, zo ben ik geboren hier. Ja, sorry Liam. And I'm very scared. Oh, Rick is scared. Don't worry Rick. We are safe together. Oh nee. Oh, oké. Ga zitten voorste plek. Ja, dat kind nou net weer. Oh, jawel. Hier. Let's take a seat. Nee, de king net zitten. Ik kan alleen hier zitten. Yeah, Liam. Doe eens. Oh. Take a seat. Nou, ik ken al een zitplakje. Ik heb een zitplakje, jongens. Ik vind de muziek wel een beetje loertje, hè. Even zo. Even de muziek wat zachter. Even de muziek wat wacht. Ja, ik kan er net zitten. Oh, die persoon wel. Oh. Hey, dit is Toby. Toby heeft wel echt een prachtig shirt aan. Look, it's Toby. Toby, wow. Wow, Toby, come and take a seat with us. Ja, Toby, dood. Ga maar zitten. Dood, oké. Even muziek zachter. De muziek moet even wat zachter. Is dit beter? Oké. You came at the right time. It's about to start. Oh nee. Oh no. So, is this the show? Ja, ik heb geen idee, man. Ik wacht hier. Yes. Oh, well, oké. We need to be careful. Oh. If Rick's territory is right, then... Oh, nee. It's starting. Oeh. Wow. Good evening. Ladies and gentlemen. Oh nee. Je kan ook meedoen met een goochelaar. Oh. My name is Harry. Hallo Harry. I will do some tricks for you tonight. Maar shit, hoe mooi ik dit zit. Is everyone prepared? Nee, eigenlijk net. I think so. Oh. Oh, good. Oh nee. Whoops. Oh, whoops. Let's start. Oh nee. Wow, how about some fireworks? Oh nee. Maar ik ben precies op zo'n plakje zitten dat ik dig is, zeker. Wauw. Wauw, mooi. Wauw. Wauw. Dit is prachtig. Het is mooi. What, that was beautiful. Ja, wauw. Ik ken het iets, maar shit. Ik ken het iets al. Wasn't it? But I'm just starting. Oh nee. Ben jij helemaal gek geworden? Ik wil altijd for my next trick. I will need a fun theory. Oh nee. How about you? Ja, wie? Apefix. Apefix. Oh, go. How do you know my name? Ja. Oh, well, I'm a magician. Oké, dat is wel op zich. We love Hagrid. Yes. Sowieso Liam. Come here. Oh. Now. Go to that box. Oké. Wauw.
Ja, ja. Hey Gerwin, what up? Good, I will make you disappear. Oh, nee. Everyone look! She's gone. Ik wist het. Oh, amazing. Yes, right? Ja, echt prachtig. Hallo Jessica, hallo Marije. Your friend was teleported to the other box. Look. Uh-oh. Our friend is not there. Oh nee. Oh nee. Ik vind Liam zitten mooi. Oh nee. Oops. Oh, ik hoorde oops. Looks like it didn't work. Oh. Oh, we will fight you. Oh nee. Evil? Evil, calm down. Oh, mijn shin, hoe die animatie. Oh. I'm just kidding. Oh. Your friend is right there. Wow! Applaus. Iemand laat mij uit die stoel. Ja. Sorry. Hallo Finn Hartman. Welkom. Lekker. Haha, no problem. Oh nee. Oké. Now I will need a volunteer. Oh nee. Finn, dankjewel voor de abonnee. Dank je. Come here. Wie? Get Joby. Get Joby? Oké. Oh nee. Welke game of Roblox speel? Ik speel die met zitje in de game. De story game. Now I get over here where I'm standing. Oh, Harry. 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 Have you ever wanted to fly? Oh nee. Get you flying? I think so. Well, today you will. Oh, I get flying. Wait, really? I get flying, jongens. Wow. Wow. You're flying. Wow. Dit is wel echt mooi. Machine. Wow. Awesome, right? Ik get helemaal fout, denk ik. Alles gaat fout. Jongen, alles gaat fout. Yes, but I'm getting tired. Can you stop it? Sure. Volgens mij gaat hij nooit stoppen. Wauw, machine, mooie roenties. Why I'm spinning? I don't know, man. Oh, just hold on for a second. I will fix it. Oh, nee. Oh, wacht, ik kan nou inzoomen. Ik kom misschien zo wel even maar niet dwalen. Ik moet nog even iets leren. Is good, Marije. Don't worry, it's all under control. Make it stop. Make it stop. I will. Oh, nee. Don't worry. Get Joby. He will help you. Ja, dat is de ster. Oh. Hij is nou voort. Where is Joey 2004? I teleported your friend. Wat? To another place. Oh nee. Ik ken het niet aan die stoel. Ik kan hem net iets helpen. What place? Welke plak, hè? Hè? Oh, hij is er weer. Oh. It worked. You are back. As I said before. Everything's under control. Welke game ga je straks spelen? Geen idee. Can you get back to your seat? Oh, hij is weer terug. So, I know you guys are enjoying the show. Ja, ik geniet er echt aardig van. However, I just have one last trick. But you just performed 2 tricks. Ja, dat zei ik. Don't worry. This last one will be big. Oh, nee! Are you okay? Ja, Liam. Hè? Are you okay, Harry? Ik wil uit die stoel. Yes. After so many years. I could finally finish my show. Even though that I wanted to be here, couldn't make it. Today! Harry stinkt. Ja, Harry stinkt sowieso, Liam. I will get my revenge on this city. The true show
Starts now. Nee, ik wil voet. Mag ik voet? Guys. Mag ik voet uit de stoel? I was not a good idea to coming here. Nee, ik heb Troja. Ik heb Tro. Magic show. Wat gebeurt er? Hieke! Lars! Friday the 13th. 12 uur. Middies. 10 hours until the show. Come on! Oh, wij moeten winnen. Liam, we moeten winnen. Oh. Oh. Wat is dit? Oh, nice. Rick is late. Oh, oké. Ik heb yield. Haha, ik heb yield. Now, well, we need to wait for him. Ja. Wat voor een wachtie. Explore the place where you wait for Rick. Yes. Ik get a place... Oh, ik mag net die kant op. Oké. Dit is wel echt heel sad. Dit is wel echt heel sad. Kan ik hier hinnen? Nee, mag ik niet hinnen. €14 op het drankje. Ik mag geen drankje, kippie. Maar net. Ik mag geen drankje. Oh, wacht. Nou, won. Nee, ik fietje. Missing. Robbie Williams. Oh, hij is mist. Hoi, doggy. Oh. Wauw, wat een mooi bus. Wauw. Ga je ook een andere game spelen? Ja, dat sowieso. Oh, nee. Hello, guys. Ja, het is Rick. Het is Rick. I'm a bit late. Oh, nee. What happened, Rick? Geen idee, Rick. I couldn't sleep well because how I decided it was for today. So you know, that's why I woke up a bit late. Finn, het linkje in mijn chat. Zakjes joinen. Het linkje in mijn chat. Oh. Hallo, Rick. Mwah. Oh, so then we watch scary movies in the forest. Alright. Yes, it's Friday the 13th. Oh nee. Ik moet gaan. Nee, Liam, liep hij nou net achter, Liam? Nee. Liam, liep net... I will be cool. Oh. Yes, haha. Oh, nee. But first of all... we need to prepare everything. So what we need to do... Ja, wat we doen. We do need to buy groceries. So let's go to the market. Oké. Wat we daarheen zeker. Follow Rick and go to the market. This is strange. Ja, dit is heel strange. Ga je ook andere spellen doen? Ja, ik ga andere spellen doen, Johanna. Maar eerst deze almaatje. Something is going on. Oh nee. Succes met je avontuur. Kom goed, Liam. Don't worry, Rick. We'll be fine. Die hoen... die is wel echt lekker daar. Ja. We can protect ourselves. Yes, we can protect ourselves. Hallo? Mogen we hierheen? Let's go. Yes, let's go. Let's go to the beach. Let's get it away. Oh. Ik zit lekker in hem. Wees aan het werk en dan ga je sliepen. Hoe handig is wijzen? Dat is net heel handig als dat... Sure, are you sleeping? Sir! Oh, sorry. Ja, nee. I was just taking a nap. Ja, nee, dat is aan het werk. Dat moet net sliepen. Ik heb nou toch echt net sliepen. Every guy that's so boring after Robin disappears. Isn't Robin the guy from the missing poster? Yes. He used to work here with me. Oh nee. Without his help. The story got a bit messy. Ja, dat is nou in die ja. Ja, hoe heet je? Het linkje zit in de chat.
So it can be a bit difficult. Okay. Oh, nee. So everyone listen. Oh. I have a list of items here. Okay. We need to find them all. Okay. Alright. Okay. Go, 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 go. Nee, Finn. Het linkje zit in de chat. Find Bloxy Cola's. Hier. Oké. Find Bloxy Cola's. Oh, die. Ik dacht, ik gooi hem om. Maar nou heb ik min 1 op mijn bankrekening staan. Oeps. Oeps. Dat lukt niet. Het lukt wel. Want anders staat het linkje er niet. Oh, nee. Ik heb nou weer yield. Oh, get Joby found the key. Wat hebben we nou hierachter? It's locked, you need a key. Jere, Jere, wacht. Wacht. Joby, wacht, wacht, Jere. Wacht even. Joby. Here. Go. Here. Here. Joby. Joby. Dom, iepen. Iepen. Joby. Joby. Maak hem nou iepen. Ik weet dat het mij net juist. Joby. Joby, please. Joby. Joby. Hier. Die. Joby. Nee. Joby. Jere. Neem een aanwijzing. Jere, go. Doe nou. Daar is de key. Go. Daar is... Nee. Joby. Joby. Doe nou. Hier. Hier. Joby. The door. Hij had een key. Hij had een key. Hij had een key. Hij had een key. Oh nee. Yes! Yes, ik heb een basketbalding. Ik heb nou een basketbalding. Yo, yo, hallo. We moeten nog 1 cola vinden. We moeten nog letterlijk 1 cola vinden. Nog 1 cola. En wat is shit? Ik heb geen idee. Ik moet nog 1 cola vinden. Oh, very good. Yes, we hebben cola. Now find the chocolates. Ja. Oh. Nou, aardig wat chocola. Hoeveel chocola moeten we vinden? 5. We zijn maar 12. Oh, is hier is er ook al in. Oké, chocola. Ben ik goed in vinden? Nee. Oh. Zo, tada! Hij is clear. Very good job. Yes. Woo! Ik heb meest slaan. You could have helped us. Ja, de koers is ik helpen. Luilak. I am paying for it. Ja, nou en? So I'm already doing my part. Ja, nee. Helpen. You have a point. Nee. Ja. Oké. Nee. Oké. Oké. So that's all? Ja, dat is alles. Ik ben op band met Roblox tot zaterdag, dus ik kan helaas niet meer van. Oh. Just a question. Are you guys going somewhere today? Ja, altijd, James. Altijd. We'll be in the forest watching movies. Ja, dat geven wij de aan. So I recommend buying some of the baseball bats. Ja, ik heb er al 1. Haha! Maar Flip, daar hoeft me net als vriend toe te voegen. Daar hoeft gewoon mij te joinen. Sure. Oh nee. We will take it. Nice. Ik heb nou een die en ik heb een die. Nice. Good. Now we have one more thing to do. Nou, vertel. Buy pizza. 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 Ik mag eindelijk pizza, hè. Let's go naar pizzeria. Ik mag eindelijk pizza, hè, jongens. Eindelijk. Ik ben alright. Maar ik wil eindelijk. Maar eindelijk. Eindelijk naar de pizzeria. Eindelijk naar de pizzeria. Ja, mogen we naar de pizzeria, Rick? Mogen we naar de pizzeria? Mogen we daarheen? Mooi? Yes. Het mooi. Oh. Hello, sir. Hoi.
Would like to order pizza. En anders kom ik met mijn basketball-hat. Finally some clients. Hello and welcome to my pizzeria. Looks like we are your first clients. No. Actually, that right over there is the first client. Oh nee. Oh no. So what will it be? Ja, ik heb geen idee. Would like 2 pepperoni pizza's. Wat we daar elk in je treden hebben, zo? I got it. Anything else? Nee. That's all. That will be 50. Okay. Oh guys. I spent the rest of my money on the baseball hat bets. Ja, ik heb maar 10. Is there anything else that we can do to get these pizzas? Ja, so you don't have any money. Hij zit echt zo van... Ja, zo van... Waarom game dan in plakita? Well, actually, there's something that you and your friend could do. As you can see, the restaurant is quite of a mess. Clean for me and I'll give you the pizzas. Sure. Okay. Let's do it. Okay. Daar gaan we voor. Go, go, go. Yeah. Yeah, we gaan alles oproemen, want daar ben we zo goed in. Yeah. Lekker alles oproemen, jongens. Lekker alles oproemen. Want meesten binnen lui in deze op dit plakje. We gaan alles lekker oproemen, jongens. Het is toch wel alles oproemen. Oh. Oh, you did. A good job. Thanks. Had je nog steeds heel veel viezigheid, maar dankjewel. There are the pizza. Yes. Ik heb pizza. Ik heb pizza. Thanks. Oeh. Welcome back anytime. Dankjewel. Dankjewel, Freddy. Die hier ik echt nodig. But with money. Ja, oké. Oké. Oké, Freddy. Oké. Kunnen we hier bovenop? Nee, we kunnen hier net. Haha, of course. Oh, nee. Oh, nee. Oh, nee. Ja, maar verder. Hoe mooi verder. Oh. Friday the 13th. 4 uur middag. 8 uur until the show. Uh-oh. We are done. Okay. Now we can go to the forest and... And what? Rick? What is happening? Over here. There. As I said, I don't have any money. Oh, no. We know that you have. Beste 1 en beste 2. Dat doen we. Don't lie to us. Oh, nee. We need to help him. Ik heb een basketbal. Yeah. I'm gonna slap him. We gaan hem... Yes. Go. We gaan hem slaan. Yes. We gaan... Yes. Dit heeft ze nodig. Oh. Oh. Hey, you two, stop bothering him. Oh, nee. So come and stop us. Oh, nee. Slap in. Ik weet net hoe lang deze game door te spelen. Maar we gaan hem lekker uitspelen. Guys, use your baseball bats. Doei. Nee, ik get... Wauw. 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 Dus, dit was nooit in het echt, man, jongens. Nooit mensen in slaan. Dit is net goed. Yes. En Bully 2, niet doodgaan. Nee, ik ben het weer. Nou, ben je boos en verdrietig. Ugh. Ze ben boos en verdrietig. We'll be back. Oh, nee. Oh, nee. Oh, nee. Oh, nee. They finally left me alone. Ja, Toby. Ja, Toby. Woo! Woo! Where are those guys and why are they bothering you? Ja, geen idee, man.
Ik heb echt geen idee. They're from my school and they're always treating me that way. Every day. Oh nee. Oh nee. Dat is dan net... But anyway, my name is Toby. Hoi Toby. Hoi Toby. My name is Rick. And these are my friends. Lekker Rick. Lekker bezig. Lekker bezig, hello. Hoi. It's nice to meet you all. But now I need to continue searching for clues. Oh nee. Je bent maar met één iemand anders. Ja, dat is wel echt heel sad. Clues, what happened? Geen idee. The girl from the missing posters. Her name is Emma Carter. She is my sister. Oh nee. I'll be going to the library to find past cases of missing persons. Oh nee. Oh nee. Hopefully it helps me know where to start searching. Because I'm feeling kind of lost right now. Oh nee, arme Toby. Hey Rick! We should help him. Oh nee! Yes, after all. We are finished with our tasks. Okay. Wow. Okay. I appreciate it. Nice. Nice. Dank je. No problem, let's go to the library. Begin naar de library, jongens. Naar de library. Woo! Lekker boekjes lezen, jongens. Lekker boekjes lezen. Lekker boekjes lezen. Dat was ik dan. Niet geleven. Hallo, mevrouw. Here we are. Yes, here we are. Waar gaan we heen? Waar gaan wij heen? Waar gaan wij heen? Ik ben hier. Hallo. Ik trap omheen en naar beneden. Oh, sorry. Whatever. Just be quiet. Ja, ik ben altijd al stil. Ik moet het boekje vinden. Let's find a book about the missing people. Oké. Wat we vinden? Ik moet een boek vinden. Nee, hier zit ik net een boek. Nee. Deze? Nee. Deze? Ik net. Deze? Nee. Deze? Nee. Dan geven we de horenkantje in. Die persoon onder mij die dat volgens mij doen is de boeken. En anders weet ik het net. Begin deze. Ik net. Nope. Deze? Stil zijn. Hij niet aan het praten. Nee. Oké. Stil wijzen. Deze? We vinden maar net het boek, hè. We vinden het maar net het boek. We vinden maar net het boek. En deze dan? Nee. Dan gaan we naar beneden. Dan gaan we deze kant van. Oh, oh, yes. Hij vond het. Hij vond het boek. Oh. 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 En nou? Oké. Let's take a look into the past. Look at this one. Harry Winston. A 13-year-old kid that disappeared in 1999. 1999. That looks interesting. Looks very interesting. He disappeared in the forest near here. Oh, nee. Wait. This is the place where we are going to be watching movies. Ja, we gaan op filmsim, jongens. Will you guys still be going to the forest? Ja. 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 Ik wil naar het bos. Ik wil filmsim. We have everything prepared. Ja, want ik heb pizza. Oh, nou ben ik mijn held weer terug. Oké. You guys be careful because my sister appeared at the exact place. Oh, nee. What was she doing here? There. Geen idee. She was in a picnic with her friends, Robin. Oh, nee. Lekker picnic, man. This is getting strange. Let's continue examining this book. Oh. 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 Friday the 13th. Jochen, jongens. 3 hours until the show. Oh nee. Magic show. Magic show. Jongens, magic show. Friday. In the forest. Yes! Ik ben op 2 accounts. Ik ben ook nog Finn Hartman. Nice. We wish you good luck. Toby. Thanks. Hier, mwah, voor jou, Toby.
Alsjeblieft. Hey, what is that over there? Ja, geen idee, man. Oh ja, ding. Magic show. In the forest. A magic show in the forest? Ja. Oh nee. There are posters all over the place. Do you want to see a magic show? I have a theory. Oh nee. What if this magic show has something sort of relation to the missing people? Ja, geen idee. Geen idee. We should investigate. Okay. Okay, maar we verder? Maar we verder? Nee, I have to go home first. But don't worry about me. Okay, Toby. I'll be here in time. Okay, Toby. Okay. Okay, alright. Okay. Alright, okay. Oh. Let's try to find a place. We'll be seeing you there, Toby. Yes. Ik ga een plakje vinden. Sneeuwen. Om 10:12. In de YouTube. 10 minutes after the show. Ik heb baseballbat. Yeah, it was not a good idea to come here. Nee. Dat is logisch. Well. You guys can stay here and deal with my monsters. Oké. Oké, geen idee, maatje. I have something to do in the city. Volgens mij moeten we deze kant op. Of nee. City, nee. Oké. Oké, doe je monsters. Kom dan. Kom dan. Hè? Kom dan. This is bad. Ja, dit is echt bad. Toby, let's get into the city. Ja. We have to stop Harry. Oh, nee. Harry. Oké. Nee. Rennen. You guys have to stay here and stop the monsters. Oké, dat gaan wij doen. And now y'all can do it. Alright. Begin maar op 12. Ik en Joby. Ik en Joby. Ik weet niet wie Joby is, maar we gaan maar Joby. Go. We need to do our best. Ja, dat moeten we doen. Wauw. Wauw, machine jongens. Wauw. Hey, ik ben al bijna... hij is al... De vrouw is al bijna neer. Machine. Wauw. Daar gaan we voor. Ja, en die is nou echt neer. Woe! Nou. Nou, wat we daarheen? Oh nee. Oh nee, net meer. Nee. Net meer. Hier zie ik nou echt geen zin. Oh. We need to run and find Rick, oké? Okay? We gaan runnen. We gaan runnen. We gaan rennen. Oh, hallo. Hallo. The ranger stopped. Ja, dat zie ik nou echt, ja. Oh nee. Anyways, there are Toby en Rick. Ik heb geen idee. The monsters will get here soon. Ja, dat is... Ja, hello again. Oh nee. We found you. Oh. Oh, is nou u zegt pesten? Hè? Kom dan. And now we have baseball bats too. Oh, hè? Kom dan, hè? Hè? But look, we don't have any to fight. We don't have to fight. Nee, jongens. Nee. Ik heb eigenlijk nog best wel zin in. Oh, nee. Nee. Nee, net... Oh. Monsters? Oh, nee. Oh, nee. Oh, nee. No way. This can't be real. Oh, nee. Forget about it. I want my mom. Looks like the monsters reached us. Hallo. Harry! Harry! Hello again. Harry! Flikker op. Ga weg. Looks like we must wear it enough. Nee, Harry. Nee, dat is logisch. Get foot. Where's Rick and Toby? Ik heb geen idee. Ik heb een baseball bat. I captured them. Soon they will become my monsters. Oh ja? Hè? Harry? We won't let you do that. Nee. Nee, Harry. Daar heb ik geen zin in, Harry. Nee. Nee, Harry. You can try. Well, there we go again. Here we go again. Give us weer... Hé, Harry? Harry! Harry! Nee! Oh! Ik snap wat Harry doet. Ik snap wat Harry doet!
Ik snap het, Harry Dot. Nee. Oh nee. Harry. Nee. Ik wil dit dingen. Harry. Nee. Harry. Laat ons alsjeblieft. We hebben niks dieren, Harry. We hebben niks dieren. We hebben niks dieren. Harry. We hebben niks dieren. Harry. We hebben niks dieren. Wat? Nee. Harry. We hebben niks dieren. Harry. Give what? Please. Harry. Nee. Give what? Oh shit. Oh. Attacked Harry. Yes. Harry slaan. Harry slaan. Boss fight. Harry slaan. Harry slaan. Oeh. Dit is echt boss fight, jongens. Dit is boss fight. Dit is boss fight. Nee, Harry, we hebben hier niks misdienen, oké? Dan was hij vermoord. En dan ben ik het net maar eens, oké? Dan ben ik het echt net maar eens. Nee, dan ben ik het net maar eens. Maar ik liet Harry dit vreemd. Sorry. Oh nee. Harry. Harry. Please. We hebben hier niks misdienen. Oh, Harry. Sla hem. We slaan hem. We slaan hem weer. We slaan hem weer. We slaan hem weer. We slaan Harry. We slaan Harry. Harry, maar dit is net onwan. Oh nee. I think it's time for this to get faster. Nee! Nee! Oh nee! Harry! Dit is net dus de bedoeling, oké? Harry! Harry! Harry, we hebben hier niks misdienen. Harry, we hebben hier niks misdienen. Harry, we hebben hier echt niks misdienen. Nee! Oh, mijn spring helpt! Mijn spring helpt! Dit is een epische bossfight! Oh nee! Waar is Harry? Waar is Harry? Daar is Harry! Oh nee! Dit is wel echt heel spannend, jongens! Vermoorden Harry. We moeten maar zien twaalf bij Harry ont vermoorden. Oh nee. So you think that you can defeat me? Ja, Harry. Dat is bijna al deed. Oh nee. Oh nee. Very funny! Nee! Harry! Oh. Oh. Oh nee. Nee! Nee! Mijn tactiek is letterlijk gewoon overal springen. Dat is mijn tactiek. Mijn tactiek is letterlijk gewoon springen. Mijn tactiek is letterlijk springen. Overal en nergens springen. Overal en nergens springen. Overal en nergens springen. Dit is mijn tactiek. Mijn tactiek die werkt. Mijn tactiek die werkt. Mijn tactiek werkt. To be left to die. Nee. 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 En nee. I have no idea how this is. Ja, hey Harry? No one knows. Ja, sorry Harry. Sorry. Oh. Oh. Oh nee. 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 Ik wil je niet sluiten. Nee. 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 Oh nee. Oh. Oh nee. Dit is... Dit is... Oh nee. Oh. Oh. Oh, please. Please. Wat... Ugh. Wat nou weer ugh. I used all of my powers. Yeah, now give it the... Nee, now give it the demos. Give our friends back. Ja, Harry. Get there. Never. Harry. Should we fight again? Ja. Ja. I don't have choice. Yes, you don't have a choice. Oh nee. Oh, what just happened? Ik heb geen idee. I was in a dark place. Oh nee. Oh nee. Wait. Harry is here. Ja, Harry. Harry, don't worry. He has been defeated. Now, can you explain why you're trying to capture us? Ja, Harry. In 1999. Oh nee. Flashback. I found a book in the forest. It was the normal book. It was a book about my black magic. Oh nee. As a kid, I always wanted to be a magician. Oh nee. And with that book, I couldn't learn tricks, so no one had ever had done. Oh nee. It was my chance to become a successful magician, and I followed my dream. Hij volgde zijn droom alleen nog maar.
Everyone liked my tricks, and I was almost becoming famous in this town. Well, almost everyone. Almost everyone. Some guys from my school decided that I was a dangerous person with dangerous powers. Ja, want hij is Monsters Day, ja, nog steeds. They brought me every day at school. Dat is echt heel sad. Ik heb traantjes. But now they decided to go further. Oh nee. Oh nee. They find me into the forest and show my tricks to them. They wouldn't stop bothering me as long as I could put on a good show. Arme Harry, hij wou gewoon pesten. But that didn't happen. Oh, they left me in the hole of the forest to die. Oh nee, as you can see, I'm alive. Wacht. Dat is die persoon die missing. That's because I tried a forbidden spell from my book. And with that, I suddenly arrived this dark place where I spend most of my days. For some reason, I could come back. And after so many years, I'm here to seeking revenge. But I failed. So you plan to turn everyone into a monster and seek revenge? I will go on. Basically, like a man. Wait a minute. So the monsters that we saw before are my sister and Robin. Oh no. Look, Harry. We know that it wasn't easy for you. But seeking revenge will only hurt you more. A lot of the time has passed. And it's time to move forward. We can be your friends and help you. Yeah. No. You are right, but... But what? I wasn't even supposed to be here! Nee! I was... Oh! Thanks a lot. But everything ends here. Oh. Arme, that book needs to be destroyed. And I need to go. Okay, Harry. I'm gonna kill you. Oh, what? I appreciate your words. But this is the end for me. And that book said... Ja, echt heel sad. I will give your sister back. Yes! Woo! Applaus. Emma! You're back! Ugh. What happened? Giddy day! I saw a magician in the forest. And then I went to a dark place. Wat een happy muziek, jongens. I'm confused. Ik ben echt confused. Is a long story. Maybe Harry can explain it to you. Wait, where's Harry? Harry is weg! Harry is weg. Harry is weg. Well, anyway. He won't be a problem now. Nee. I still don't understand. Okay, Robin. Nou, and you will soon. Yeah, you will soon. Yes. But for now, let's take a break. Volgens mij hebben we het spelen. Applaus. We gaan een keer een heel Roblox speeltje iets spelen, jongens. Netjes. Wat een mooie credits, wauw. Dit speeltje worden letterlijk 3 kwartier om u te spelen. Sven, succes met editen. Ik weet hoe ze moet editen. Ik help die. Thanks for playing. Applaus. Wil ik nog uit de game gooit? Of wil ik nog uit de game gooit? We kunnen nog wel even genieten van het mooie vuurwerk. De muziek is nou Aaron.
Jongens, ik denk dat wij klaar zijn. Maar dit speelt hij. Dus voor de jongens, en famkes natuurlijk, en voor iedereen tussenin. Wij gaan. En daar speelt hij van. De normal elevator. Dus voor de dames en heren. Die mooi willen doen. Join me. Het linkje zit in de chat. Het linkje zit in de chat. En dan kies maar weer mooi upgrade in Roblox. Wel, wat hij nou weer Roblox upgraden? Hij zat bij mij. Oh, oké. Jongens, ik moet even drinken. Voor de jongens. En famkes natuurlijk. Die met mij willen meedoen in de game. Join mij. Join mij, jongens. Join mij. We hebben Hayet. Hey Hayet. Hallo Hayet. Woe! Hayet is er. Yeah. Woe! En voor de jongens en famkes, voor iedereen ertussenin die echt mooi wilt doen. Het linkje zit in de bio. Dus ik zou zeggen, klik erop. En dan zie je welk speeltje ik doe. En dan ga je erheen. Jongens, wij gaan erin. We gaan erin. We gaan erin, jongens. We gaan in de elevator. Woe! Lekker, Hayet is er. Yeah! Woe! Experience is full. Oh, nee. Wat? Oh, oké. Nice! Kan ik hier emoten? Ja, ik kan emoten. Ik ga dansen. Lekker, Hayet. Woe! Hayet is bij me. Hayet is bij me. Hayet is bij me. Woe! Voor de meesten die mij willen doen, het linkje zit in de bio. Dus dan kun je gezellig joinen. Oh nee, wat parcouren. Nee, ik ben echt goed in... Zo, kist ik via hier, hè? Dat is een kistje. Iedereen is nou daar, maar de kist echt hier. Zo, dat is dit. Nee! Zo. En dan. Zo, en de kist via daar, zo. Ik kijk gewoon mijn sneaky ways. Nee! Oh, nee! Nee! Private server kost Robux. Gaan we. Woe! Oh, ik weet het bijna. Oké, jongens, wij gaan zien hoe goed ik hierin ben. Jongens, wij gaan dit. Sa, en dan sa, en dan hier, en dan sa, en dan gaan we hierin, en dan springen. En dan wij springen. En dan springen. En dan Bob. Nee! Oké. Private server kost helaas Robux. Helaas, anders had ik wel een private servertje gemaakt. Maar het kost Robux. En zoveel Robux heb ik op dit moment niet, helaas. Sorry, man. Gaat wel goed. Gaat wel goed, ongeveer. Jongens, 3, 2, 1. Yes, iCarly, jongens. Yeah. Woo! Het is amazing. Ja, hier op de achterkant er zit niks, hè. Dat is nou wel echt heel sad. Ja, wauw. Wauw. Dit is echt prachtig. Prachtig. Ik ben het iets terug teleporteerd. Wauw. Oh, nou wel. Oh. I am John. Nice to meet you, live YouTuber. Sup, Joe. John. Sup, alsjeblieft. Oh,
Nee! Waarom moeten we nou... Oh. Nee! Ik ben op de lift. Oh, ik ben nou in de lift. Wauw. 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 Stop Nederlands. Nee. Ik ga dat net doen. Nee. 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 Oh, ik val weer uit de lift. Ik ga weer verder. Oh, oké, ik heb er weer. Ik vind hem maar die lange nek, hè. Ik vind het wel echt super sexy. Lekker John. Lekker bezig. Wauw. Dit was niet de bedoeling. Nou, ik deed het. Thanks. Je hier echt heel veel zin in, jongens. Je hier echt heel veel zin in. Wauw. Ja, ik nou Michael Jackson. Hier kan luister please naar me, vertel. Ik ben bang, Jere. Ik ben echt oprecht bang. Ik ben oprecht bang. Ik geef het terug. Ik geef maar net dit, man. Dit is wel echt prachtig. Wat ben ik blij dat ik wel lekker rustig in de lift ben gang. Wat ben ik lekker in de lift gang. Dit is echt prachtig. Kan je me accepteren als vriend, maar mijn grootste droom is om een keertje mee te doen. Dan kies gewoon maar, want zonder dat vrienden maar mij best. Wist wat ik doe? Ik blijf gewoon lekker hier staan. En dan gaat er niks gebeuren met mij, wissel. Ik ben gewoon lekker rustig. Tot you. Ja, maar dat lukt net. Alles lukt. Dan kies mij letterlijk joinen zonder vrienden maar mij te wijzen. Want het is juist nou welke game ik speel. Dus, ja. Je hoeft net vrienden maar mij te wijzen. Wel echt hele goede muziek, ja, dit. Welke game is het? Het is de Normal Elevator. Als op het linkje klikt, zus mijn profiel. En als je letterlijk welke game ik speel, druk letterlijk op die game onder mijn profiel dingetje. En zeg je het. Hayat, ja, woe! Nee! Ik ga naar de oorelevator. Yes! Woe! Wauw, dit zit er echt mooi. Wauw. Zwaartekracht, jongens. Dat werkt net, Jere. Ja, yeah. Woe! Wat vlieg je dan nou weer? Was dit mijn bedoeling? Nee. Nee, ik wil je terug. Maak je terug, Mike. Yes!
Maar dan terug bij Ian. Yes! Woe! Ben je wel echt... Oh. Oh. Hey, dit is die SpongeBob aflevering. Weet je welke SpongeBob aflevering dat is? Tja? SpongeBob! Hallo? SpongeBob. Weet je welke SpongeBob aflevering het is? Volgens mij, maar de game is full. Lekker, Ayet. Woe, wacht, ik geef hier even de tand. Oh. Nee! Ik drukte op het kruisje. Dat is niet bedoeling. Ik ben er nou weer. Jongens, ik ben nou in een horror game. Je kan mij nou wel joinen. Ik ben er per ongeluk uitgekomen. Oh, dan ben je weer. Parcouren. Yeah. Woe! Ik drukte per ongeluk op... Nee, ik drukte per ongeluk op kruisje. Hoi, ik weet even wat nog iets gebeurt. Ik heb een game iets spelen en nou kun je maar dan mijn elevator game. Want, wacht. Nee, wacht. Ik wil het proberen. Nee. Ik wil dit proberen. Ik hier is de crack te pakken. Nee, ik heb op... Oh. We gaan ervan, jongens. Want nee, ben je deze persoon... Lekker bezig. Lekker bezig. Wauw, dit is dit weer echt mijn bedoeling. Deze persoon had je echt een beetje deed. Dat muziekje, ja. Oh. Gaat goed met die persoon. Volgens mij gaat het net heel goed met die persoon. Maar die persoon echt net zat shin. Oh nee, het is zwart. Just hanging around. En Dino. Oh nee. Nice. Ik weet net wat boost, maar denk je op. Denk je op. Dit hier. Hier je met Exa, nou in je rechter als de koptelefoon of ik zien hebt en dan linker hier. Elevator, freeze, right now. If you take one step up the elevator, we will literally laser you into a piece of ham and explode your oofing head. We are not here to mess around. We are here to catch a criminal. Now, has anyone seen... Yes! Hey, dat ben ik! Nee, dat ben ik! Dat ben ik! Nee! Ik ben... Nee! Ik ging gewoon dit, man! Dit weer echt heel sad. Dit weer echt... Oh, dat zo'n cracks is. Oh nee.
Ja, Hayet is er weer. Ja, lekker Hayet. Woe! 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 St, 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 st. Dit is mijn favoriete attractie, Disney. St. One stormy night long ago, 5 people stepped through the door of an elevator and into a nightmare. That door is opening once again. But this time, it's opening for you. En dan vast naar beneden. Jongens. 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 Helaas is de tijd voorbij. Helaas, jongens, is deze livestream voorbij. De tijd is om. Ja, helaas. We hebben een hele storygame hebben uitspelen. We echt een hele storygame hebben uitspelen. En deze vreed is waarschijnlijk naar de video hoor. Als Sven is wel goed in video's editen. Dus dat komt wel goed. Volgende week hebben we weer een lekkere stream. Dus een shirtje machinaal. Weet je by the way leuke Roblox mapjes? Kom alsjeblieft in de Discord, jongens. Kom in de Discord. Ik doe elke maand een berichtje in de Discord dat je mij mijn mapjes kan zetten in de Roblox ding in de Discord. De Discord zit by the way in linkjes dit beneden. Dus jongens, kom in de Discord, linkjes dit beneden. Dus er staat een mapje. Dus dat is van die matieke spelen. Dan speel ik die en dan mag ze mij weer daarin sturen. Want heel vaak als ze me daarin stuurt, dan speel ik hem ook nog. Dus dan speel ik misschien volgende week wel die mapje. Ik heb geen idee. Maar jongens, join de Discord. Dankjewel voor het meedoen. En meedoen met mij. En jongens, jou een like en een shirtje. De volgende keer, jongens. Jongens, tot de volgende keer. En kom in de Discord. Doei doei!